Het was eigenlijk een gespannen situatie op Indonesië, dus op Java, waar mijn ouders zaten. En ze konden daar niet weg. En was een beetje een overgangsperiode, zeg maar, van onafhankelijkheid van Indonesië. Omdat de Nederlanders moesten toen uit Indonesië weg. Dus omdat onze ouders, zeg maar, in dienst zaten van de Koninklijk Nederlands-Indisch Leger, dus van Nederland, moeten ze daar ook weg. Maar ze wouden daar niet weg. En toen is besloten dat de internationale gemeenschap boten zou inzetten om de mensen daar weg te halen. Na de Cotta Inten, die ongeveer 1000 Ambonezen naar Nederland bracht, arriveert de Atlantis in Rotterdam met een tweede contingent van 925 Ambonese passagiers, voornamelijk ex-KNIL-militairen met hun vrouwen en kinderen. Voor de ontscheping hebben de moeders en vaders de handen vol om hun kroost warmpjes in te stoppen, want buiten is het guur echt Hollands voorjaarsweer. Dat ze naar Nederland moesten gaan, nou, dat vonden ze niet erg, met de wetenschap dat ze na een half jaar of binnen een hele korte tijd weer terug zouden gaan naar de Molukken. In de grote douaneloods, waar ze moesten wachten tot de bagage gecontroleerd was, groepten de mensen direct samen rondom de warme kachel. Met autobussen werden de Ambonezen tenslotte naar Amersfoort vervoerd om daar een medische keuring te ondergaan. In de wagens zaten zij stil voor zich uit te staren. Hier geen golvend landschap met door de zon beschenen sawa's, hier alleen maar vlak, laag land onder laag hangende grauwe regenwolken.